nou een bel heet. Wat zegt ze? Is er een stoels? Oh wacht, ik heb de bel gevonden. Wel een bel, maar geen klink. Kijk, want als Prins Wouter er nou niet is. Had ik toch goed gezien, hè? Wouter? Wouter, ja. Ja, Wouter. Dan kunnen we gewoon doorlopen naar het volgende adres. Toch snap ik het niet helemaal, want dat zien de suikerspinnen. En dat zien weer anderen. Ik zou toch zeggen dat ze in Bergen geen 2 carnavalsverenigingen hebben. Kijken of we dat mysterie kunnen ontrafelen. Oh wacht, de jeugd, de bietjes. Tenminste. Nee, geen bel. Wel een klopper. Hallo. Is er iemand thuis? Is er iemand thuis? Zal toch niet? Ja, rolloeken dicht. Ik ben er bang voor. Ik ook. Nou. Goedemiddag. Goedemiddag. Dat geen wie het zit. Wieso het? Ja, geen ziet van Bergen, hè? Even een beers, ja. Kunt geen mich dat uitleggen wie dat zit met de bietjes en de suikerspinnen? Hallo. Ja, dus Hans van der Zwaan. Lupanje. De bietjes, dat is de jeugdcarnavalsvereniging van Aaien. En de suikerpennen, dat zien de volwassenen van de carnavalsvereniging van Aaien. Maar we zitten hier toch in Bergen? Ja, maar die gaan een beetje samen, hè. Hij is eigenlijk een Uise Ja. en de jongste, dat is een Bergse. Wim! Is dat al familie van hem? Dat is de vader van. Oh, vader, kom er eens even bij. Kijk, nou hebben we hem bij de buurt. Hebben we nou de goeie? Ziet je de vader van de hoogheid? Jazeker. Nee, Hans van der Zwaan. Hey, Hallo. goeiedag. Hallo mannen. Goedemiddag. En wat ziet je van elkaar? Ja, echt genoten. Oh, dus je ziet de elders van de jeugdprins, hè? Ja, leuk. Ja. Ja. En ik heb mij net uit laten leggen dat dat is een beetje samen aan het gaan tussen Bergen, waar we nu zien, en Uien. Ja, via ja. Ja, of dat al echt samen aan het gaan is, dat idee heb ik eigenlijk nog niet. Maar, Oh, niet? Nee. Mensen die hier wonen, die hebben heel druk of die gaan een Uiencarnaval vieren of een Nieuwbergen. Want, Dus die kunnen kiezen. nou ja, stelt de carnaval hier niet zoveel voor dan? Oh jawel, maar dus, je kunt dus zelf kiezen bij welke vereniging je wilt lopen. Want de suikerspinnen, dat is Aaien. Suikerpinnen. Oh, suikerpinnen? Ja, suikerpinnen. Dat is Aaien. En in Bergen hadden Suikerpinnen de zijn dat eigenlijk ertmennetjes. gewoon bieten of wat? Dit Ja, is neutraal suikerbieten, ja. grondgebied Suikerbieten. eigenlijk. Dus suikerpinnen is Aaien? Ja, Ertmelk En de- is dus Bergen. ertmennetjes is Bergen, ja. Oké. En wie heten ze in Nieuwbergen? Ja, de ertmelkers. Ja. Oh, en hier ook? Hier met de, ja, je mag Dit is altijd Bergen kiezen naar de natuurlijk. Nieuwbergen. Ik natuurlijk. snap er, ik snap Nee, er. dat Geen blijft reet meer van. Napoleon had hier de stok in de grond gestoken en gezet van dit is Bergen. En uiteindelijk is Nieuwbergen, omdat het aan die kant van de heilig is druk bevolkt geraakt. Maar het is eigenlijk Bergen. Dat je weinig kan Maar bevestigen. waarom heeft hij het nou over Napoleon met een stok? Is Napoleon hier geweest? Ja, dat is hier geweest. Het is hier een Serieus? stok in de grond gegooid. Ja, ja het gezet, dit is Bergen. Je kent hem beter als ik, moet ik dat nou geloven? Wat Ja, is ja, dat? waarschijnlijk wel. Het wordt alleen maar de waarheid, hè? Ja. Hey, en waar is Luke? Onze Loek dan zit binnen te Xboxen met een vriendje. Dus dat krijgen we nou niet te zien. Nou, het is niet zo'n camera. En een beetje cameravrees had.
Het inmiddels in de smiezen dat we hier zien? Nee, niet? ik denk het niet. Ik Oh. denk het niet. Dus dan moeten we het nou zonder, want dit zul je het moment zien dat in het jaar dat hij jeugdprins is, dat dat ook nog op televisie Ja, kan. dat is Ja, dat waar. zou geweldig zijn. Ik zal hem eens kijken of ik hem een buiten krijg. Mam, kun je hem eens even van achter de Xbox uithalen? Leuk, hè? Hey, maar het is, we praten op, wat is het? 22 december? Ja. Dat is wel extreem vroeg toch, of niet? Ja, dat is zeker. Ja. Nou weet ik dat we een kort seizoen hebben, maar is dat normaal dat het altijd, zelfs voor de jaarwisseling al is, dat Prins hier komen? Nee, de 11 van de 11e, 12 januari komt de jeugdprins uit. En Aaien is een dorp waarin de grote prins zeg maar, altijd als laatste gekozen wordt. Oh? Op de carnaval zelf. Ik dacht de zaterdag. De zaterdag van hoor? de carnaval, ja. Dus je hebt eigenlijk bijna 2 jaar carnaval. De zaterdag en dan natuurlijk de hele carnaval en dan ook nog alle feesten die er nou komen. Op Dus die dan ben je manier. eigenlijk zeg maar 1,5 jaar, ja, een kleine 2 jaar binnen de prins. Dus in eerste instantie zou ze denken van dan hebben ze maar een hele korte regeerperiode, maar de piks stiekem, het jaar 2 jaar erop, max, piks ze. ja. Ja. Ha? Best slim. Ja, dat is op zich wel heel erg ja, apart. Ja. De mensen die in Bergen wonen, die hebben van vroeger uit eigenlijk altijd de keuze gemaakt van ik wil in Nieuwbergen bij de Erpmennekes carnaval vieren of in Aaien. Ja, en iedereen doet zijn eigen ding natuurlijk. Ja. Maar Dus is het dat, niet is zo- dat wel leuk in de Ja, dat is praktijk? zeker leuk. Ja? Ja? Ja, er is ook een goede samenwerking tussen die carnavalsverenigingen, dus die trekken veel met elkaar op. Dus ja, dat versterkt alleen Dus maar. hè, dat suikerpinnen en eermennekes die kennen het goed met elkaar. Ja, zeker. Het is ook één groot feestje, dat is belangrijk. Want dan, even kijken, want in Nieuwbergen dan doen ze dan meestal door in de, wat is dat, in de sporthal? Ja, dan de sporthal, de Asseldonk. Ja, de Asseldonk, En ja. daar wordt het carnaval gevierd, ja. Ja. En in Aaien het Veerhuis, dus dat is toch een leuke party. Ja. Ja. Ziet je in een echte carnavalsvierder? Redelijk. Ik wil niet zeggen dat ik meteen voorop loop, maar ik vind het wel altijd een leuk feestje. Nooit prins geweest? Hey Luke? Hé, hoogheid! Geen nooit prins geweest? Nee, Nee? nee. Dus die mensen die kunnen dat veel beter dan ik. Jongeman, Hallo. hi, Luc. Bas van der Zwaan. L1, programma onderweg. Nu huurde ik net van, moest er eens even bij komen hier, jong? Nou huurde ik Tuurlijk. net van die elders van, is hij wel toes? Ja, hij is toes, maar hij zit binnen de Xbox. Ik zeg, dat kan toch niet zo zien dat in het jaar dat ze prins is, hè, dat ze dan een kans lopen om even op televisie te komen. Ja. Toch? Ja. Hoe lang bist ze nou prins inmiddels? Bijna een jaar. Of ja toch? Ja. Bist er inmiddels een beetje aan gewend? Ja. Ja? Hoe was de carnaval? Leuk. Vertel. We hebben heel, gewoon gezellig met iedereen bij elkaar en feest gevierd en niemand is boos. Gewoon leuk. Oh, dus de carnaval is echt echt een leuk feest hier. Ja. Vind ik wel in ieder geval. En hoe zit het bij de jeugdcarnaval dan? Hestig adjudanten? Hestig een Rood van 11? Hestig een Dans Marietje? Of best een ganse lijn als prins, als jeugdprins? Nee, we hebben dansmarietjes, we hebben een vorst en we hebben de Raad van 11. Oké. En is dat de grote raad of is dat ook een jeugdraad? Een jeugdraad en een grote raad. Oké. En er zitten dus ook vriendjes van dich, die zitten erbij? En... Ja. Oké. En betekent dat ook, mam, dat ze dan met die zoon als prins op show moest? Ja, weet je nog, overal met naartoe gegaan. Ja, waar ziet je Ja. overal geweest? Ja, eigenlijk de dorpen hier Ja, hè? in de buurt. Ja, Wellelooi, Siebegewald, Offeren, Bergen natuurlijk zelf. Oh, dus bij de En dan, Kaluut kom je Ja, ook? komen wij ook. In de looi? Ja, Ja. ja. Moeten we verdenken, 7 januari bij hen. 12 januari, dan treedt hij af. Het valt me op dat, want ik ben er enorm slecht in die data onthouden. Maar geen lepelt het allemaal op, Ja, hè? dat is mijn secretaresse, dat is heel belangrijk. Ja, nee, Die maar als wou toen ze even weg was, toen kwam ze toch ook met 12 januari dan... Ja, dat wist ik toevallig. Ja. Oh, dat wist toevallig. Ja. Ja. Dan De dag is dat het hij aftreden aftreedt, van ja. Loek, ja. Het jaar erop. Betekent dat nou ook dat bij ons dan, als die een zo'n prins is, dat de frietpan overoren heeft gedraaid of veel dat mee? Op de dag dat hij uitkwam wel, Ja. toen was het s'avonds natuurlijk eieren eten. Ja, daar kun je zelf een beetje een aanvulling aan geven, maar dat niks is verplicht. In ui is dat heel makkelijk, daar is het een beetje vrijheid, blijheid. Oké. Dus dat is fijn. Ja.
En hoe zit het nou met die opvolger? Want wanneer ga je zich het stokje overdragen? Wanneer moest je aftreden? Ja, 12 januari. Ja, de 12e januari, Ja. de pap net al noemde. Het ze al in de wereld al namen genoemd van die opvolgers? Nee. Nee? Wie heet dat hij dan? Is dat... Jeugdprinsenbal gewoon. ja, maar wordt er geloerd? Of kan ze ook van tevoren afgeven van ik wil het zeker niet weren? Wie heet dat hij? Nou, in principe degene die de jeugdraad eigenlijk een beetje onderhouden, zeg maar, die hebben gewoon ja, wat namen, maar dat zien er natuurlijk in Uje ook niet zoveel, want daar zitten geen 30 kinderen van deze leeftijd natuurlijk. En meestal is het gewoon in Uje, is het zo groep 8, daar zoeken ze een prins of prinses uit. Dus, Dus het kan ook een prinses weren? ja, kan ook een prinses hebben vaker. En hoeveel kinderen worden er in beeld op het moment dat Sticht prins wordt? Tussen hoeveel ging het er toen? Hoeveel kinderen de prins konden worden? Of, Ja, dat weet ik eigenlijk ook niet. Of precies. werd ze dat zelf Nee, eigenlijk? dat wil in de commissie. Ja. Oké. Ja, die beslissen dat en die bekijken dat. Was het een verrassing voor dich? Ja, wij wisten het al vanaf derde kerstdag, zeg maar. Toen zien ze hem komen vragen. Oké. Dus dan werd er al dat ik prins wordt en dan moet er inderdaad... En dan bellen die gewoon aan? Of ja. bellen ze van tevoren op? Ze bellen Nee. aan. Bellen aan. Ja, wij komen met een vraag. ja. En wat was die eerste En dan reactie? moeten ze erover nadenken, wat? Ja, over nadenken. Want het is wel lang en je moet naar school en je moet nog huiswerk maken en zo, dus dat was wel lastig. Oké. Maar hij sticht direct zoiets van, ik vind het leuk? Ja, Ja, toch wel? Ja. ja. Loek had altijd gedacht dat hij geen jeugdprins zou kunnen worden. Omdat wij eigenlijk hier in Albergen zitten. En het is eigenlijk, Loek is eigenlijk de eerste buiten Uien als jeugdprins. Ja, hoe leuk is dat? Ja, dus hij had dat eigenlijk al een beetje afgeschreven. Zo van, nou, dat gaat hem voor mij niet worden. En, Des te ja, leuker is dan de des te verrassing. leuker Dat is dan dan de toch verrassing. eens... We zitten hier met 3 prinsen en in 150 Ja, want hij meter achterzoekt afstand- geloof ik ook. Ja, Ja, daar dat zit is, de prins nee, van, prins van van Bergen, Bergen. dus van Oud en Bizar. Nieuwbergen. Ja, dat is geweldig, Ja. dat wordt één big party. Ja. Ja. Erg leuk. Ja. Hey, nogmaals, proficiat. Ja. Ik hoop dat dadelijk het aftreden dat ook weer leuk wordt. Ja. Maar volgens mij is het wel gezellig. Hey. Oh ja. Als allerlaatste vraag, nog even aan dich, Loek. Kunnen we dit seizoen nog goed met Ajax? Ja. Ja? Oké. Positief blijven, hè? Positief blijven.